Wat inspireert jou? Als je naar het filmpje kijkt, kijk er zelf eens naar dingen, aspecten die jou opvallen. Hoe jij kijkt naar de wereld, hoe jij misschien de wereld net een klein beetje mooier kunt maken. Kun je wat met geluk? Of is het gewoon een staat, een construct? Dat je gewoon zegt, oké, nu ben ik gelukkig. Of heb je daar überhaupt invloed op? Eén moment voel je je gelukkig, dan een ander moment. En de ene persoon, blijkbaar, die straalt meer geluk uit dan de andere. Het ene land is gelukkiger dan het andere land. Waar heeft dat mee te maken? Go! Hier ben ik ook fysiotherapeut, maar ik ben vooral actief in de vitaliteitshoek. En wat betekent vitaliteit? Gewoon levendig. Wat verstaan we onder geluk? Voel jij je een onbegrepen genie? Ken je dat? Ik zeg, ik moet even tot 10 tellen, want anders sla ik die persoon gewoon op zijn gezicht. Dit waren punten waar ik denk van ja, daar kan ik iets mee. Nu wordt het tastbaar om daadwerkelijk eraan te gaan werken. Wat ik met jullie wil doornemen is een systeem. Ik wil graag dat jullie naar huis kunnen gaan met daadwerkelijk ook een systeem of een plan. Dit zijn van die gesprekken die nooit eindigen. Dit zijn zeker de gesprekken die ik je adviseer. Als je een idee hebt, hè, hou het niet in je hoofd, schrijf op. Geluk is niet iets wat je vindt door het na te jagen, maar hooguit een bijvangst van een goed leven. Nu weet ik waar ik voor ga, dan moet ik alleen nog daadwerkelijk die stap zetten. Hè?